Nou goeie, ik ben Tiemen. Ik maak je kookvideo's, ik ben chef-kok en ik ben gek van lokale producten. Hoi, ik ben Tiemen, ik ben chef-kok. Zo lekker is het. We hebben alle keer wel eens een stukje droge was staan. Of een blokje nageltjes. Maar waar komen deze nou eigenlijk bij? En waarom is ze Fries? Dat ben mijn vraag in deze serie. Vind je dat het lekkerst? Hou je wel van worst? Horen we het weer. Ja, en dan vast je begon hier. Maar wij beginnen hier soks. We beginnen hier bij het Friese Dumke. Waar komt het Friese Dumke eigenlijk bij? En hoe wie kennen we dat het beste vreegje? Nou goeie Beppe, moet je zijn misschien wat de baan om hè? Heb je de koffie klaar? Ik heb de koffie klaar. Die is wel lekker, of net? Lekker, ja. Ja, heerlijk. Ik vind het wel lekker, maar ik zoek net alle dagen hoe. Net alle dagen? Dan moet je alles op zak. Dat is maar alles, hè. Ja, dan moet je alles op. Ik vind zo'n hond wel leven een keer lekker. Ja. En dan vreeg ik me eigenlijk al, waar komen die dingen eigenlijk wel uit Friesland? Nee, geen idee van. Nee, denk ik net. En de namen? Want dat ligt natuurlijk op een tonke. Je bent het zo weinig Friese toch, maar hij besteedde verder net besteld. Nee. Oh. Maar dan moeten we maar een muziek daarna. Jij bent op een uit nog gedaan geweest, ook hoe dat vind ik is. Ja, hè? Nou, dan komen wij weer om even verslag te gaan. Ja, en zo is dat gewaar willen kennen. Ja, dat is een goede vraag. Dan moeten we een achterzin te komen. Ja. Zullen we jou letten bij? Nou. We zijn hier in Frenscher. Natuurlijk bekend van IJzer IJzenga, maar zijn planetarium. Het mooie stadshuis, de Lietse strutsies en het onwijs mooie centrum. We vregen hier de meesten op strutten wat ze eigenlijk weten van het Friese Dumke. Met volle mond praat je niet. Nee, dat is wel waar. Nou, dan wachten we even lekker hoor. Dan zetten we ondertussen even een wachtmuziekje op. Hij is knapperig. Ah. Niet te zoet. Nee. Is wel lekker. Ja, hij is lekker hè? Ja, hij is heerlijk. En hij is echt Fries. En waar we eigenlijk achter willen komen is van, hé, waarom heet hij nou het Friese Dumke? Geen idee. Geen idee? Nee. Nee? Nee, dat weet ik niet. Nee, hè? En dan lang, want ze winnen vroeger. Ja. Kijk, dus net nou, misschien van duimpje. vroeger een sausje op het duim, dat vond je wel lekker. Nou, Ja, juist. En dat je het erbij. Ja, juist. Ah, oké. Dus het liep het op een tomme. Ik heb het verhaal wel eens gehoord, maar ik weet het niet meer. Weet het niet meer. Nou, er is een vogeltje, dat is ik zoiets. Dan begin ik ook nog verschrikt Fries te praten. Ja, dat is mooi. En dat heeft mijn broer dus opzocht, die woont nou in Limburg. Ja? En er kwam een vogeltje op. En toen zei hij, weten jullie wat dat is? En toen schreef ik, dat is een dumke. Weet je, ik werd naar brood. Neem ons maar een stukje. Er zit ook anijs in. Dat klopt. Kijk. Zo, dit is een fijnproever. En wie heeft hem betacht? Wist dat ik? Een Friesdink. Dat is niet wat zeker is. Maar we weten nog steeds niet wie. Nee. Zo misschien? Nee, geen idee. Nee? Nou ja, super. Hey, dankjewel voor de mening. Ja, We zijn hier in Witmarsum bij Christa, mevrouw de molenaar. Zij heeft een eigen bakkerij naast deze fantastische molen. Zij kan dus hopelijk meer vertellen over het Friese Dumke. En ik geef hem natuurlijk een maatje. Christa, de graankoningin natuurlijk. Daar zitten we bij vandaag. De koningin van het graan. Toch? Zo, wauw. Ja, Dat is wel een stempeling, hè? dat is nogal wat, ja. Ja, hè? Hey Christa, wat doe jij eigenlijk hier? Wij werken in onze bakkerij met lokale granen. Ja. En daar maken we de mooiste producten van. En waar komt jouw passie vandaan voor graan, voor bakken? Voor mij is het allemaal begonnen bij de molen. Ik wilde heel graag het verhaal vertellen, want we hebben zoveel mooie molens in Nederland. Maar als men binnenkomt, dan zijn ze toch altijd wel verbaasd hoe het allemaal in zijn werk gaat. Ja. Want ja, je bent gewend om naar de bakker te gaan om je brood te halen of wat lekkers. Maar wat er allemaal aan vooraf gaat. Niemand weet het. Niemand weet het of staat er echt bij stil. Wat het aan proces inhoudt en hoeveel passie erin zit. En dat stukje, ja, dat wilde ik gewoon heel graag vertellen en laten zien. Ik ben gewoon van mening dat producten die op ambachtelijke wijze gemaakt zijn, die vertellen gewoon een verhaal. En daar zit zoveel liefde in. Ja,
Dat maakt het uniek. Ja. Binnen heb je het winkeltje. Ja. Je hebt hier, dat hebben we net gezien, het voorraadhok. Ja. En dan heb je daarnaast nog een nieuw gebouw gemaakt, denk ik, hè, gebouwd. Ja, En dat is de bakkerij, toch? Ja, klopt. Ja. En daar maak je dus ook Friese Dumkes. Daar maken we Dumkes. En met het Friese Dumke, waar komt dat Friese Dumke nou vandaan? Ik weet het ook niet. Ook niet? Nou, er is wel wat bekend. Oké. Het enigste wat bekend is dat natuurlijk vroeger de duim in het koekje werd gezet. Oké. En daarmee zetten de bakkers een handtekening in het koekje. Dat was de handtekening, ja. Ze hebben ook het formaat van een duim. Iedere bakker doet het wel weer op zijn eigen manier qua receptuur. Ja. Maar verder, nou, wanneer het eerste Dumke gebakken werd, niemand weet het. Niemand weet het. Nee. Het Friese Dumke is dus al heel oud. Hey, en hoe maak je dit dan? Dat laat Jippe jou graag zien in de bakkerij. Let's go. Jippe, ook je wat wou. Zus maar. Wij gaan dumkes maken. En het is wel heel bijzonder. Wij maken dus dumkes met volkorenmol. Dat is van een hele specifieke smaak. Maar dat is aanstonde deegekje. Ja. Hey, dat deeg ziet er heel anders uit als een gewoon dumke maken met bloem. Wat gebroekelijk is. Ja, dat is wieten, toch? Ja, dat is wiet. En dat is uit zee. We gaan eerst de boter en de zoeker in en het zout. Daarom ga ik dat ik buiten die, dat gaan we mengen tot een homogene massa. Is dit homogeen? Zo mooi wat. Top. Dan maar mengen inderdaad, ja, helemaal. Kijk, dat was vroeger helemaal beppen. Vlees. Dat je daar koekjes moet maken binnen. En lekker de handjes maken. Hier. Ja, en dan krijgen we trouwens een makkelijke rust. Gaan we het sowieso van een oer even in de koelkast? Ja. En ze ben klaar. Nou moeten we natuurlijk aan proeven, jongens. Nou jongens, tjoch. Tjoch. Oh, super lekker. Ja. Nou, Beppe, goeie. Weet je zien wat ik al gevonden heb? Nou, we weten dus dat de domkes, wie jitten, omdat de bakker vroeger, toen naar voren bakken, doen ze met de tomme in het deeg. Oh. En daarna de oven in. Dat is een soort van zijn handtekening. Oh. Ja. En we zijn erachter gekomen dat we net precies weten waar ze wel komen. Friesland weten we wel. Oh. Ja. Wat een uitvinding. Ja, nou wat een uitvinding inderdaad, ja. Maar wel hartstikke lekker, dat is hier niet wat zeker is. Ja, dat is Nou? zeker, ja. Ja, machtig.